En dat was goed. Dat was, ik zeg dat echt niet zo enthousiast, hè. Hey, het is ik! Saval! Hey, het is ik, zoals dat hij al zei. Ja, ik heb dus van de week, of ja, het zal waarschijnlijk al vorige week of 2 weken geleden zijn, van ik upload heel de tijd super laat, op mijn Snapchat gezet dat jullie opdracht moesten sturen van ik ging een video doen met iemand en die opdrachten doen. En dat is het slachtoffer. Dus jullie hebben echt erge dingen gestuurd, dus ja, echt afzien. Ik ga niet te veel rond de pot draaien. Mama en Ron en wijn zien. Daniel. Dus hier heb ik een paar van jullie opdrachten en een paar selfies. Een paar dickpics. Ja, maar er gewoon aan beginnen, nee. Ranja zei dat we citroen moeten opeten. Shout-out naar Ranja voor hem achter citroen te laten fietsen. Ja. En dan zei Ilirida Macarena. Eet zout. Dus wat gaan wij doen? Wij gaan dat gewoon alle twee opeten. Wie wil doen de gangster way? Maar aas. Wow! Fucking rood. Normaal is het citroen, maar hij heeft er 2 mee. Oh, ik heb wel maar een half mee. Die poesie, we gaan ervoor. Waarom snijden we dat? We moeten gewoon met de pan en al doen, hè? Met de pijl en al, Ja. Benin. Kijk wat dat hij gaat doen, hè. Ik hoop dat je het al ziet wat ik wil zeggen. Pak maar een stuk. Kies maar welke. Zie je het kleinste gepakt? Dat is toch nog iets? Zie je dat val? Ja, waarschijnlijk kan hij niet, hè? Zo gaat dat wel minder erg smaken, je beseft dat toch. Ja? Zo is het dan niet beter eerst pijl, en ik ga dat wel niet met de pijl opeten. Ik wel, hè. dat boeit echt geen fuck. Ah! Ik ben aan blij. Net dat echt gewoon een halve citroen, heeft dat gewoon al uitgespuugd. Guys, I'm a lemon. De hele citroen gaat niet opeten of gaat mij legit zien kotsen. Maar dat stuk hier dat je rankt, dat flapje, ga ik wel opeten. Dat zweer ik. Pass me this whole place. The whole time. Hey, je kaai. Citroen met zout gaat fout. Kijk hè. Oh my god. Oh. Daar gaat de citroen. Ja, rap citroen 2016. Matisse zegt gewoon, yes. Probeer 2 vingers in zijn aars te steken. Ja, nee, doe je. Laat zijn been herwaksen. Fuck! Zit Hallo. aan 12 nu. Goeiedag. Foto's aan het rijden. Nee, Ja. we zijn aan het filmen. Video aan het opnemen, foto's uitrijden. Is dat van Hunter die citron allemaal? Of is dat Ja. Maar we gaan ze beetje... Ja, uit ons straks Zal wel kunnen heel Ja. Sorry, wij. Ik ga ze beetje doen. Ja. Ik voel me nu echt zo erg omdat ik dat bij een kind doe, weet je wel. Bij kind. Ja, ik ken het wel. Ha! Nee. Was dat toen nog in pijn? Ik laat dat daar gewoon op. Oh my god. Ik heb echt medelijden. Sorry. Nee. Wil jij het doen? Nee, ik durf niet. Dat wil ik ook doen. Oké, 1, 2, 3. Wow, zo zacht. Bijna zacht. Dat deed toch geen pijn? Ja. Oh my god, uw benen wel bijna zacht in u. You're a girl now. What the fuck? Mijn benen. Heeft dus amper beenhaar, maar er ligt wel haar op. Voilà. Nu weet je hoe erg het is voor een meisje te zijn. Plaats het ventieldopje in de asbak. What the fuck? Hey, lek aan elkaars oren. Nee. Fucking. Zit dan Ja, twee mooie vlinders. ik heb die net ook gezien. Holy shit, die gaan we filmen. Saval! Straks gaan we naar de zee. Matisse gaat niet mee. Als hij vraagt, mag ik mee? Dan zeg ik nee. Ik ben way te hassé. Doe een kunstje. Ik kan een handenstand. Oké, ja, kom, we gaan gewoon een kunstje doen in het gras. Stap wel. Ook, you inspired me, dus ik ga een ratslag doen. Teletubbies. Maar- Zo. Wat is gewaar? Staat, oké. Val alsjeblieft. Wauw, 10 op 10 voor dat kantje. Ja, maar ik ga gewoon van die bergrol. Kom. Nu moet je zo hardcore muziek opzetten als ik zo op de berg loop, oké? Zo van The Eye of the Tiger zo. Ja? Nee. Nee, helemaal van de top. Bitch. There's always gonna be another mountain. I'm always gonna wanna make it move. Always gonna be an uphill battle. Sometimes I'm gonna have to lose. Ja, we gaan een korte try not to laugh challenge Hallo. doen. Skip. Krijg tyfus! En niet op mij spugen. Nee, ik ga niet spugen op u.
Zweer? Nee. Zo, moet ik ook doen? Hey, daar zit. Ik ben gewoon. Kijk, daar ga je nu weer kotsen. Godverdomme, boe. It's always the same. Ik ken ook al heel dat park onder de kat. Oké, en nu echt serieus blijven. Ik ga je gewoon doen laten. Shout-out naar Wazzy Games. Iemand zei, doe de What's in my mouth challenge. Nee. Het is niks vies, het is niks vies. Oké, Ik zweer het op mijn Instagram. Yeah, proud. Shout-out naar Noah voor zijn koekendoos dat ik mocht lenen. Dus ik ga hem dat geven. Het gaat hier op het scherm komen wat dat is. Oké. Ja hoor, zeker. What the fuck? Is dat droog fruit? Oh ja, soort van. Maar je kunt specifieker gaan met een fruitsmaakje. Ja, het is appelchips. Ik zweer het, nu komen we aan het leukste deel. Want ik ga zijn make-up doen met nog een kleine extra verrassing. Ga je echt mooi maken, ik zweer het. 386 uur later. Nee. Kijk het eerste keer naar jezelf. What the fuck? Maar nu moet je wel je ogen toedoen van ik ga nog één klein detail doen en je oma moet ze volledig dicht doen dat je niks ziet. Wacht, maar dat kan een beetje stof maken. Ik denk dat ik voor zeer een handdoek op je ga leggen. Why the fuck you lying? Why you always lying? Oké, uw ogen volledig dicht. Hoe? Fuck, ah, dat is een E. Oh. Cheers. Sorry Mathies, dat was de verrassing. Ik dacht die gaat er wel kunnen mee lachen. Kun je ermee lachen? Ja, je ziet dat. Wat moet ik? Maar dat krijg je eruit, het is een ei. Dus mijn hand stinkt nu naar citroen en ei. Ja, mijn haar stinkt naar citroen en E. Dus ja, straks zou naar Blankenberg gaan en dat eerst gaan mogen douchen. Ze mogen nu allemaal wel abonneren op mij. Ja, nu echt waar. Ik zweer het. Nu heeft hij wel mijn eeuwig respect verdiend. Abonneer nu wel maar zeker op hem. Timon, fuck you. Ja, zijn broer zei dat ik het mocht doen, maar dat had wel iemand anders gezegd op Snapchat. Hoe noemt die persoon? Hé? Ik denk dat je moet haten op Ray. Ray? Ray. Fucking Ray? Gedaan. Ray, ik kom je opzoeken. Nee, Ik ben echt een mietje en ik wil niemand boos maken. Maar gelukkig is hij niet boos op mij. Jawel. Nee, je bent aan het lachen. Anders zou je mij al lang geslaan en of zo. Niet slaan. Anyway, ja, dat was het dan. Ik voel me echt bijna schuldig. Momenteel is mijn schuldgevoel groter dan mijn ego. Echt waar, en verdien echt wel de sub. Dus iedereen dat nu kijkt, subscribe je echt op zijn kanaal. Uit respect omdat die jong gewoon een fucking ei op zijn hoofd heeft gekregen. Verder kan je hem ook volgen op Instagram. Even een heel leuk profielfoto van mijn kat. Abonneer je ook op mijn YouTube. Volg mij op Instagram. Voeg mij ook toe op Snapchat. En anders, ja, moet je ook toevoegen op Snapchat? Ja, Ja. dat is Palat. Maar Wat, Mathies paard? Palat. Sta hieronder, oké. I am beautiful, no matter what they say. Maar fucking lelijk. Ja, oké. Wankjes on point, guys. Als je nu geen reden zet voor de video te liken, weet ik het ook niet. Like de video omdat ik een fucking hey op zijn kop heb geslaan, weet je wel. Omdat ik gewoon een kwartier, een half uur gewandeld heb met mijn rugzak vol met make-up en een ei. En ik heb hier heel het park onder gebarfd, dus ja. Ik zou echt een goede moeder zijn. Weet je hoe dat ik voor dat ei heb gezorgd? Ik heb dat eigenlijk in dus papiertjes gedraaid in een doosje. Helemaal naar hier gewandeld zonder dat ei te breken. Hè. Anyway, dat was het. De link staat hieronder. Nee, 100.000 subscribers ga ik rost. Ja, dat was dat, hè. Tot ik er weer zie, met of zonder nee op de kop. Allee, doei! Never ever meet another cracker so frosty.